In de verte spreekt een stem. Ik herken van onze ruzies over kleine misverstanden, over grote desillusies. En ik hoor de kille klanken van jouw ingehouden voeling. Maar wat kan ik meer dan janken als ik dit niet kon vermoeden? In een waas hoor ik je zeggen dat je alles op wilt geven, dat je alles met je meeneemt wat me lief is in dit leven. En ik luister hoe jouw woorden langzaam opgaan in de zin die me treffen als een bliksem met vernietigende kracht. Deze kilte maakt me gek. Dit gevoel is angstaanjagend, maar de woorden malen verder en mijn ogen kijken vragend. Waarom zei je mij niet eerder dat je zo van me vervreemd was? Waarom sprak je over liefde als je nooit van mij gehouden hebt? Ik verlies het van de wanhoop en ik voel mijn tranen branden. En ik zou niets liever willen dan mijn hoofd weer in jouw handen. Maar om tot een uur geleden nog zo weinig heeft geleken, is een hele grote leugen in het kaartenhuis gebleven. Het is niet of iemand anders in jouw lichaam is gekropen. En ik heb niet eens gemerkt dat hij naar binnen is geslopen. Om jouw liefde uit te wissen en mijn wereld te vernielen. Wil er niemand me vertellen dat ik alles heb